Hallo allemaal en leuk dat je kijkt naar weer een gloednieuwe vlog van mij. Hier op het Zoltrex, de enige echte natuurlijk. Nou, ik heb inmiddels de datum wanneer ik mijn vakantie ga. En ik moet nog maar tot donderdag, En dan ben ik vrij jongens, dan is het klaar voor dit jaar. Eindelijk. Ik zat er... Ja, ik zit er de laatste dagen zo vreselijk naar te snakken dat ik vrij ben. Het is inmiddels al woensdag alweer. Ja, tijd gaat hard. Ik heb even een paar dagen heb ik niet gevlogd. De laatste vlog die ik opgenomen heb, dat was de vlog van hoe mijn verjaardag was. Maar inmiddels is het al woensdag, dus morgen nog één dagje. En dan heb ik vakantie, jongens. Eindelijk vakantie. Even op mijn tanden bijten. En dan is het zover eindelijk, jongens. Dan gaan we weer lekker naar de Efteling de dag daarna. En dan heb ik vakantie. En waarschijnlijk wil ik volgende week, als alles een beetje mee zit, ook nog wel even een keertje een dagje gaan. Dus ja, heerlijk. Lekker vakantie, jongens. Bijna nog één dag werken. En dan kan ik eindelijk zeggen dat ik ook vakantie heb. Kevin die zal bijna de hele maand al vrij, hoor. En Joost die is deze week voor het eerst eigenlijk ook met vakantie. Dus ik was nog een van de weinigen nog die aan het werk was. Ricardo trouwens van de vlog in Roosendaal. Jullie weten het wel, Ricardootje, Hollander. Die moest ook nog werken. Daar heb ik eigenlijk de hele week, of nou eigenlijk al 2 weken al, heb ik daar mee gewerkt. En... ja, die sleept me er nou een beetje doorheen. Nogmaals, Ricardo, als je dit ziet, bedankt jongen. Dat je me nog even de laatste week doorheen gesleept hebt. Want ik was er wel aan toe, hoor. Ik was echt helemaal kapot, was ik. Ik was er echt helemaal klaar mee, jongens. Ik was er echt helemaal klaar mee. Dus, dat is in ieder geval, gelukkig hebben we vakantie bijna en dan gaan we weer leuke dingen doen. Het is in ieder geval vandaag woensdag en het is 6:04. Dus mijn moeder die komt zo langs en de televisie moet aan, want om 6:00 moet FC Twente de bekerwedstrijd spelen tegen Feyenoord. En zondag is het trouwens Feyenoord tegen Ajax. Misschien ga ik nog eventjes naar de Kuip toe om daar even de sfeer te proeven. Ik denk wel dat er de mensen daar aanwezig zijn. Misschien is het wel leuk om er al eventjes naartoe te gaan. Ik moet nog heel even kijken. Ik moet nog eventjes, ik moet nog eventjes een beetje... Ik zit nog een beetje te twijfelen, want ik... ik ga niet graag meer naar die evenementen toe, want het is altijd hommeles. En als het hommeles is, nou dan heb ik er echt geen zin in. Blijf ik liever thuis. Dus ik moet nog heel even kijken wat ik doe. Ik moet nog eventjes overleggen met mezelf van, zal ik het doen, zal ik het niet doen. Ja, ik ben echt een oude lul. Ik zei het ook al op mijn verjaardag. Ik begin echt een oude lul te worden. Ik heb geen zin meer in al die spanning en al het gezeik allemaal. Zoek liever de veilige methode uit. De veilige weg kies ik liever. Ik heb geen zin in gezeik en zo. Dus dat in ieder geval. 3 minuten nog. Ik ga jongens, ik ga hem echt neerleggen. Want Feyenoord gaat zo beginnen. Dus ik wil echt even Feyenoord kijken. Er is ook weer een nieuwe roddelpraat, zag ik. Want elke woensdag is het natuurlijk roddelpraat. Dat wil ik ook nog even zien. Maar ik ga eerst even naar FC Twente tegen Feyenoord kijken voor de beker. Dus ik bedank jullie allemaal voor het kijken. Ik zou zeggen jongens, vonden jullie deze vlog leuk? Doe dat duimpje de lucht in. Abonneer op mijn kanaal eventjes, alsjeblieft. Doe het eventjes, want ik heb nog wel een aantal abonneetjes nodig natuurlijk. En dan zijn we zo snel mogelijk. Laten we volgend jaar hopen dat we alweer een heel eind op weg zijn naar die 2K. Want ik hoop dat ik er wat korter over doet. 1 of 2 jaar of 3 jaar over doet voordat ik de 2K haal. Ik hoop zo snel mogelijk natuurlijk. Ik denk... misschien 1 of 2 jaar dat ik aan de 2K zit. Ja, ik kan pas over 2 jaar, kan ik het pas echt weten. Dan gaan we zien of dat gelukt is. Maar ik voorspel, ik hoop dat het binnen 2 jaar dat ik dan de 2K gehaald heb. Zou ontzettend mooi wezen.
Heb ik ook wel verdiend. Ik werk elke keer keihard voor de vlogs. Ik ga heel veel dingen... Ja, ga ik naartoe speciaal voor jullie om een vlog op te nemen. Dus ik hoop dat ik echt snel de 2K heb. Jongens, abonneer, like, subscribe. Druk een belletje in voor de notificaties. Abonneer eventjes en like deze video. En alle andere video's met een dikke duim omhoog. En dan spreek ik jullie allemaal weer. Groetjes van deze kant. Ik ga nu lekker naar Feyenoord Twente kijken of Twente Feyenoord kijken. En dan spreek ik jullie allemaal. Groetjes, doei doei.